naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is quote, letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan! Wil jij werken als verzorgende medewerker of huishoudelijke hulp? Heb jij niveau 1, 2 en 3? Schroom dan niet en mail je cv naar info@bernadettazorg.nl. Amsterdam, de stad van de mensen die al tijdenlang strijden voor gelijkwaardigheid en rechtvaardigheid. Bijeen staat hen bij en maakt zich hard voor hen die wij het meest nodig hebben. Op het gebied van wonen, zorg, democratisering en zelforganisatie van bewoners. Amsterdam, de stad van hen die het kleurrijk vullen met liefde en acceptatie. Bijeen wil in hen investeren, maakt zich hard voor een meer toegankelijke, dynamische en betaalbare stad. Amsterdam, de stad van hen die verwelkomen en niet uitsluiten, waar zij samen komen creëren en van elkaar leren. Bijeen staat hen bij en benoemt de pijnlijke punten van ongelijkheid binnen het onderwijs, de woning- en arbeidsmarkt, institutioneel racisme en het klimaat. Met als doel een stad waar we alle gelijk zijn. Wij reclaimen onze stad en komen bijeen. Amsterdam is altijd al van ons. Amsterdam is altijd al van ons. Dus spreek je uit. Beken kleur. Stem Amsterdam bijeen. Want Amsterdam is altijd al van ons. Ik heb in de studio twee lieve heren. Ja, de Makolo Unu. En uiteraard, het is namelijk zo dat wij dan ook gretig gebruik zullen maken van de capaciteit die ze voor ons mee hebben gebracht. En ze zullen dan hun naam doorgeven. En we beginnen met Bukaman. Meneer? Original Bukaman. Original Bukaman. Terwijl we over Original Bukaman, dan praten we over een Surinamer die sterk is. Matranga. Ja, en ik hoop dat hij ook een voorbeeld is voor ons allen. En we hopen dat wij ook hem zullen volgen met zijn talent wat hij heeft. Ja toch? En dat is belangrijk in Alibi Makandra. En we zitten allemaal met talenten. En dit is ook een belangrijk onderdeel van. Dus Bukaman, zij zal ons vertellen. Sak padis kodu in de studio van Radio Boskopo. Ja? Poku na Boskopo. Dus me kon poku, ama chare kon doen. En amo explainen doen. Fa en sam. Sa poku abi en sa ebe betul. En ote ama begin na poku. En die ama begin na poku. Ama go in de studio. Maar die money uit zijn ook attention. Dus dat Radio Boskopo zegt van met moeite naar een man voor komen varen naar een pokoe zien. Bravo kwam aan ons in mate. Ja, morning. Apokoe zien nog aan de goponeta penso mato. Nee, sowieso niet. Sowieso is dat altijd Bukaman kon aan mijn badges. Ja, de laatste day, vorig jaar, beginnen we samenwerken naar Kulturu TV. Kulturu.com. Dat is mijn volk dit aan niet. En Tagano, als samenwerking ik go uit steeds, Bukaman ik kwam aan jou sani. En a promotie is in de plaats en die demi komen kan aan want dus focus op werken samen met Kulturu TV. Dus ook na een introductie of van de elkaar sani, maar ook promoten moro vara voor strana carrière strana de Boskopo. Oké. Dus Anna, is het ook zou je met in samenwerking naar Kulturu TV? Nee. Want dit is, als ik het goed heb, we hebben 1 overgeslagen en we promoten nu de 4e. Als ik het goed heb, is het de 5e. Ja, okay. ja, er is nog een 4e, maar die is nog niet echt
gepromoot, maar laten we zeggen, dit is de vierde. Oké. Ga poco se chapo die uno van poco neng en fai denk dat poco dat kan komen op bigi. Maar is kijk want poco met dat façon kan komen kan bigi. Ja, maar ons stellen voor cultuur TV ba. Dus maar voor je schrijft je dat Sami mag verwacht voor poco neng. Poco neng na baby father. Baby daddy, de mama sa a big chin. Ja. So you know a baby father. En ik in het algemeen. Je ziet dat die bepaalde het is meer liefde, tara, tewang, chinkom. Dat is alles nu gehecht van één. Nou mooi, je bent daar voor ons. Je bent loeren langer of tramai longa model, is dat niet toch? Dus dat is het eigenlijk. Na een afspraak voor Sami kan doen. Ik heb alleen de ondersteuning nodig voor de luisteraars, voor de vragen poco aan, voor de go checken poco aan. Meestal, poco na poco, je hebt verschillende soorten van muziekstijlen. Het kan die zijn, maar alvast van afhangig niet altijd komt op poco direct een trigger, maar je moet gewoon luisteren naar de woorden en dan ga je misschien toch iets kunnen leren. Ik denk dat 80-90% voor de man. Mata Sanjami, want moro furuk vooral onder de zwarte gemeenschap. Moro furuk chin grow op zonder wat pa in Osoma amano dede. Ja. Amande. Ja. Het is gewoon belangrijk zijn. Amang de man geboren onder een pa en amano dede. Ja, amano dede. Amande het is na libi, maar amane controle. Ja, amane controle. Ja, amane controle en dat nou dat dus nu era pokote, maar dat na essentie voor een poco sa iemand lanceer. Ja. Iedereen luistert voor Radio Bosco. Ja. Oké dan. Biwan Yusrefi lanceer een poco iedereen lopen barap naar de stad bij de Radio Bosco. Want if miera tori zo baby father, dat uiteraard respect je moet direct naar hoe Allah. Want met dat altijd, samen met taki en mi etake want mina pa voor die ook toe en meer ook een aantal jaren ik ben naar Radio Bosco en dan was dat met hamer altijd papa no longi verplichting ja want het is aan ook verkeerd je ook zegt dat je ons samen doen naar de bima kandra ja weet je wel en mi kies al de studenten die de maat van Pukaman ja en uiteraard dan Gochara Bosco waga weer de bibaraf mee zij Radio Bosco. Atjintak mama, waar is papa? Al mijn vrienden hebben één. Shit man, so read. They know dit niet tea. Big up Cultural TV. Remina. Oh baby daddy, say make na mama. We make the mama na papa. We make up chin down no mange mbaka. Uno mange mbaka, yeah, baby daddy, why, just mama, why? We make up chin down no mange mbaka, yeah. They give me, they look me more the few. If me na mina one they no prating too. If me no look sorry, so lafu. If me nes don't tap me nog me tap den too. If me a principe nam snelheid de luku. Den a me type wan kwaliteit me suku. They make me genieten a la slechtheid me butu statistieken. Soor me tak lop den a wa musu. Di mama lose me. So me gimas ragado me ka look me. Futang sorgu de chindi ni a banging. En ala masa go teki e first tamanging. Saide make na mama. We lip like mama na nga papa. We make up chin down no mange mbaka. No mange mbaka. Oh baby daddy, why just mama, why? We make the chin down no mange mbaka. Yeah. Dat chin trouw a minister of one directeur. A trouw a leerkracht of one inspecteur. Dat je one bar van Nayabe. Ja, je tegis ma van Nayabe. Of hij zingt pokoe, of trouw a regisseur. Of kan dat trouw president adviseur.
Da you want bar van Nayabe. Ja, ja, you want go take isma van Nayabe. No unom kar de mahur. Tak de no verstandig. De no mahur lobby boom. Want de no handig de mooi. Dat ding liep zo losbandig. Mooi shifa de la fumofo. De zo voltandig. Onroveni na wan pijn. Hij vindt zo branden. Kolokunede. Want hij gweving uit landen. De jepi moestaki heeft stempel uit krachten. Na luku van de prakte. Ta ide mek na mama. We lip like mama na nga papa. We make up chin down no mangem baka wool. No mangem baka yeah. Baby daddy why? Why just mama why? We make up chin no mangem baka wool. Respect you gyal dem pa. They so go dem chin. Big up silly man. Kulturu.com. Check it. Want meestal zijn dat dingen die we bijna elke familie voor. Dat zijn dagelijks. Ja, toch, dagelijks. De leerkrachten in elkaar dat voor naar het chins en ook naar de pa. Soms naar matu, maar ja, het gaat nu over die vaders. Hè? Dus mij heb vaak voor en het is soms moeilijk een kind te controleren die zo is opgevoed. Omdat we is van dat ik familie gaat poku, abchinge actie tak mama waar is papa. Alla de vrienden, alla de china skoro apwama eno abi. Dus atchi nooit no leesa na wa papa. Maar skoro ego shame tak dis papa kwam me halen vandaag of de chauffeur was tori voor papa na skoro. Vanaf place af afgebroken naar te bigi in actie. Ano mijn vader liefde me en is a fatchine ingrediënt. If de retak ik eet elke dag lollipop. Do actie mama tamarata. Mama koop lollipop voor me, wist nooit dit te zeggen. Do mama keme wat dat toregi. En dan zijn ze naar papa toe. De China ose bitori papa. Kan de keer vaderdag bijvoorbeeld. Maken ze een presentje op school. Wie ga je geven? Alla de ching voor mijn papa, maar jij hebt geen papa. Maar ja, wie met een presentje? Ja, wie met kind, ja, dat is het. Oké. En die presentje Mickey dan. Ja, zie dan, omdat dat panode ja, bij jamma. Ja, we talk je op een stiefvader en meestal een probleem de Chine sa vanaf het begin tak anomi echt op padape. Want jullie een stiefpa, ja man, sa eko ina osoma se behandelen jouw kind gewoon als hun kind. En als Chino maar we kan onderscheid dat en het wordt meestal niet geleerd dat hij is je stiefvader, kan het ook op bigi voorzien. En coleren. Dus dus meestal als stiefpa heeft een cadeau, maar meestal stiefpa niet aan toe samen. Stiefpa komt af en toe, is dat dus baan nodig tussen vader en kind. Boekaman die schreef op ook, hij schreef dat ik kind kon trouwens in de makadra. Maar zeg aan moest de soort dat ik te apti kon moro bigi voorzien, als succes kon voor een passie naar een masse. Want die apano bij de impel. Amma mek muti trauma trosani, maar dan die amma trosani, dan alla mo posede contact ena met je. Ja, het moet niet zo zijn, maar nee, het moet niet zo zijn. Men is meer gefocust op succes. Het gebeurt meestal ook in relaties. Daarom ik nog iets wat op commissie toe dat nog blinden maar, nog aardig hoor, soms de nog verstandig. Maar soms hebben ze wel een goede relatie, waar die man later blijkt een vaderfiguur te zijn. In zijn nieuwe relatie, maar door kan de chintak taki evolutie dat tekwam naar moro voorwaarde of misschien heeft me betere inkomen. Is dat beter? Dat als hij erbij komt, dan wordt hij juist die slechte vader. Hij is beter uitzien, maar om een vader te zijn, werkt het niet. Dus soms is het ook niet verstandig bij bepaalde keuzes die ouders maken, die moeders. Maar de kind moet niet de dupe ervan zijn, want op dat duur jullie maar wij struggle dat ching. Maar te apchiko bidi, is een moro voor tapchiko bigi te kap pafesi. Ja toch, vooral if aan bigi is op pay dat je is op para. Ja, namipchi, je bent zo blij. Je bent zo blij als vader dat ik trouwens in een maatschappij. Maar jij hebt de ondersteuning ja, maar op een belangrijke positie. Ja toch, want als je in een straf of zo of je als je krant dat ik chigoroof of zo, zou je zeker niet zeggen dat met chin.
dan zou je iets anders zeggen, want daar voel je jezelf toch niet bij op chillen. Maar als alles goed gaat, dan heb je zogenaamd schuldgevoelens. Maar ik denk niet dat ze het menen. En dat Arol Fugado bigi dape. Ja, want dat was scherm allemaal naar Apching, Futro, Asato. En voor mij pak kolobe. Ja. Ik ben hier namens Kulturu TV, Kulturu.com. En wij zijn de mensen, de mannen die man support, hoe kan man ook toe, zeg je toch? En idee bakapoku die ze ook toe samen naar hoe kan man nou echt een lyrical force, ja, zeg je toch? Si de project na Fifi ukulariba en na Fifi tranawang. Baka Kulturu TV hoe tak dis na wan demoro bigi wan ook toe, want dis op een maatschappelijke boodschap. Sabi toch, in een economische situatie zou de no Kulturu.com, Kulturu TV, we gaan proberen vaak hoe des maar wat precies we met kies maar sa in een gemeenschap. En opmerking op, de man zijn naar Bosco Pukong die boekaman van die boekaman. Make this goed jongen. Dit is iets dat echt speelt in de gemeenschap. In een economische situatie zijn we, een belangrijke kant moeten uitdenken dat gezinnen de compleet. Als een tragi wat man wat voeksa, is dat beter. Wist je dat pannen drapen, maar liever die financiële bijdrage ondersteunen dat kind dat kan hebben, want vooral mooi. Ja. De mooie na maatschappij die maar op de papa nodig is dat beter. En als je ook doet dat, alle politieke partijen, we doen de interview naar de man, voor de Patricia Edna loopt dat in naar meneer Raymond. En mij dat in toe, de gezin nog compleet, dat na probleem voor dat een man biedt weerstand in een economische situatie is dat ook nog. En dan, hoe zijn dat boodschap die boeken, en dan maak je perfect, je vol sap van man, toen ik ze nog van dat e-boeken, die is natuurlijk zo man. In dat doe boeken man nou man. Lyrical force. Ja, klopt. Ja, man. Ja, en uiteraard, Amachare Kapesikba. En uiteraard, we zijn hem heel dankbaar. Want een prestatie moest maar dit duidelijk ook toe. En we moeten cultuur, binnen cultuur staken, om dat ook toe. Dat moet ik een Nobelprijs voor die boekaman ruimte, voor Konanga Boskopo doen. Ja, want het is zeer belangrijk. En je moet nagaan. Er zijn ook een aantal mannen bij u in visie waar ook een aantal mannen investeren. Maar hoe kiest Marabukaman die een project die zien, want op Vivi maar ook kiest Marabukaman en hij heeft het fantastisch. Ja, hij heeft het fantastisch gedaan. Dus ik hoop dat hij hoe zou je morgen voor Bukaman naar cultuur. En uiteraard is hij bij mij bouwen. Ja, we hebben 2 geskipt voor haar kerstperiode, toch? Juist. Dan zijn we naar kerst, naar oud nieuwjaar. Ja, man. En hoe kiezen een periode die ze voor lanceert allemaal is. Sabi ba maart na internationale dag van de vrouw. We lanceren dat 8 maart, maar occasie nog bij de activiteit bende. Hoe zie alle de vrouw van voor de activiteit van het doen toe sociaal project op VPAS. Sabi dusa na de moeders na nawang sang nomashibong blinde moeders. Die doen sang de moeders dat die we aan toe vrouw na viskabinet sabi rouwen ook toe. Sabi actie aandacht die de probleem voor de vrouw in na periode. Dus Kulturu.com, Kulturu TV, we leggen dit aan dat vast. Uno vergeten die 8 maart. Het is een dag internationale dag van de vrouw. Het is niet alleen op 8 maart. Maar het is voor de rest van ons leven om te memoreren. Dus hoe je een herinnering komt op Frida die zie. Van dat uno vergeten de vrouw 8 maart samen de vrouw deed, de probleem deed. Dus hoe langs komt en hoe introduceert en lanceert op hoe dat die zie met het publiceren. En je hoeft dat dus maar take a boodschap aan. Maar mooi beat, maar arki de woord, arki zei dat je en teken tot je en veranderen. Oké dan. Sana een begeleidingsmethode voor cultuur. Want hoe vind je dat? Ja. Ontdekken politie, dan moeten we verder gaan geleiden. Maar steeds voor dat midden naar zo en ik heb niets, maar ik heb een cultuur naar mijn bagage, dus ik heb een talent, maar ik wil proberen wat ze niet van mij kan benaderen cultuur TV, voetjari, is talent zijn naar visie. Talent leidt in straat. En dat nou was een cultuur TV, cultuur.com en ook toe.
Olu kuwan fasi fu benader mans op talent. Luku udu kunstenaars ba. Udu cinema artiest le bukaman. Sabi. Udu ala soort saniba, ala soort activiteit. We want bieden des maar een platform, maar ook toe belangrijk dat des maar ze die soort en ze die want plek pa bukaman ja. Ik bukaman no be post next op Facebook. Uno be jere van man. Uno be sap ama uno be maar benader ama. Ik moet uit a zonne van tak yes donomo en denk tak sma oshi. Je moet ook praten. Als we niet horen waarover je het hebt, gaan we niet kunnen helpen. Precies. Maar benadering. Dus zo werd tegen alles aan van tak if afwantalent ja wansani contacti en apparisi we promoten maar heavy. Amana Kulturu TV artiest. Amana alla items awecha ama clip e drive. Sabi tahu we sana jere van man en sapanta ikan benader unu uang via podium uang vidi podium pu sana ta jere sabi taki. Oké. Dus mijn vraag is compleet. Dus je hebt talent, posting en wat aanvallen in de versierde voor Kulturu TV. Ja. Dan de materiaal dat de moment als het ware moet je naar voor morgen varen. Voor de Parisi, voor de markt, voor Kulturu TV, Bukaman en Bukaman een groot succes. Ja man. Of hij is al een succes. Hij is al een succes. Ja, oké, papa. Nou, dat is geen dag door. Na het einde van het vraaggesprek, ja, we hebben meneer Oostburg de laatste vraag gesteld. Bukaman explain samen doen en uiteraard voor de CDC, voor Radio Boskopo, dat we samen voor succes. Ja, want op een lange run, dan zijn we afvragen ook toe. Want niet dat kan nu ook dat man door maar dit op podium. Radio Boskopo. Ja, dan mag die niet. Ja, oké dan. Dus para Bukaman, hoe Radio Boskopo en die power, wat uit jouw draai, uiteraard. Nou, ik zeg actie de luisteraars anticiperen net appel, dan nog tapu en dan komt het goed. Maar de Oostburg, Auroko moest go morofara, if uno not dead, dat nepo go morofara, want alleen sri alles aan kapsa onder dat, weet je wel. Want allemaal belangrijk, want zo'n song, en van instantie nog dead voor begin, dan heb je een probleem. En hoe tekenen we tapu voor beginnen sociale klasse, sociale projecten. Ja. En alles aan het vallen onder sociaal. Cinema, cultuur, tv. Malanga heights. En uiteraard voor na see voor Radio Boskopo. Dat we mensen wala marada bij de barang aan de sa. Voor cultuur tv ook toe. We dienen ook toe maar lobby power. Thank you. Dag Holland, ik wil daar komen want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, we go look na Kulturu TV. Tam sabaka gang, we Canada pe wang, yeah. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Kulturu nyusu, pas te va stratis refbuntu. Unde baniu, sa def arkina nieuw. Kulturu nyusu, pas te va stratis refbuntu. Suriname zo een hele clan, maar go dep die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriol ya fans of shini, esha idol in distance of enemies. Dambotaki on the right place, different colors, one space. Go go go, be alo be grow, be we la fu antai gesta kai go, be koro sinanga lei take blow. Yeah, be horde gia pina follow, be descapudi esi ja no wolo, be te dry de ne juki anga dolo, go like go for
diki diki. Unegwa so smanen sa biggie biggie. No. We go aksa volk if de loba beleid. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie. Zolang als a pay you de we swing committee. Ja. Druk dat balling, make ons stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we geven almighty thanks en prijstak. Pak in de wiki nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijf je overweeg dat. Ja, had je eens steken in je keel gehad. Piet Quadoro misgaat, want je weet dat. Culturu TV, de años unele. Culturu TV, Prividence. Culturu TV, de años unele. Culturu TV, Prividence. Ranang saisa, alas my bari. Culturu.com na nyusu wechari. No fake, no joke, ja nyusu prespari. E fu bondru kwa wanda mine kau dau shwari. Ja nyusu nesari, wai begin te wan klari. Subscribe en share, make defense fi arki. Ja we libu no prati, u ape nei parki. We de tapat strati, kakwangai kragi. U de borei dweng. Aksa volk vijf wangen de stijging. Je voelt vergelijking. Hoe a babo wijs dwing. Dat hoe kan verwijs ding. Gewoon een beleid-ding. Een probleem van volk na de stijging. Dat bek weet dat niet dat volk voor de ta ijs ding. Want hoe power ik kom maar voor de koties ding. En hoe goed op de ving. Tijd voor iets nieuws. Sto look op je nieuws. Culturu nyunsu, paste fa stratis respuntu. Ude baniu, sadef arkina niu. Culturu nyunsu, paste fa stratis respuntu. Culturu TV, de años unele. Culturu TV. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk... Als jij, dit is een quote, letterlijk een quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator nog. Culturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan!